Op een nij Fries goud op de Olympische Spelen in Sochi. Irene Wust wint de 3 kilometer. Het lot hier ervoor zorgen dat Irene Wust nooit haar grote concurrenten van start mocht. Ze wist op welke tijd ze haar jotje moest en kwam maar 61 seconden voorsprong op Sablikova over de streep. De ontlading is enorm en ik ben super blij dat het is gelukt. Het was een hoop druk en ik voelde ook een hoop druk en ik wou het heel erg graag. En dan ben ik gewoon heel erg blij en opgelucht dat het is gelukt. Ja, want dat zou je van Kramer je strik, hè? Dat we eigenlijk continu die hele hege druk, hoe ga je daarmee om? Ja, nou ja, eigenlijk hetzelfde als bij een WK afstanden dat je een van de favorieten bent. Maar ja, het is toch net wel even wat anders op de Olympische Spelen dan op een WK afstanden. En ja, als het dan lukt, dat is bijzonder. Was er één moment waarin zitten eigenlijk? Nou ja, wat zei je eigenlijk? Ja. Ja, je hebt ook heel veel interviews gehad, ja, hè? Ja, ongelooflijk, hè? Heb je één moment erover ingezeten? Nee, je gaat er natuurlijk voor. Alleen ja, tijdens het rijden is het gewoon nog steeds spannend en dan ben je heel erg gefocust. En moet je heel erg focussen op, op het technisch goed rijden. En ja, daar was ik vooral mee bezig toen ik over de streep kwam en ik zag 4 blank. Toen was het wel een hele grote opluchting. Antoinette de Jong start in de laatste rit, maar kon geen potten breken. De 18-jarige Rotterdamse kwam haar zelfs vol sluintje in. En kon vooral net onder haar eigen verwachtings voldaan. Een teleurstellende 4-0 zondag smeert het zandenplak voor haar op. Heb je dan enig idee waar dat online is? Dat spanning wijzen dan toch de eerste keer de Olympische Spelen? Misschien de druk, de ambiance? Ja, ik denk het ik wel. En ja, het is... ja, dan is het natuurlijk, omdat het seizoen gewoon heel goed ging, dat het seizoen, ja, dan werd ik tweede op de World Cup en dan, dan ga je ervan uit dat het nou goed gaat, maar ja, dat is net.